de jongens nou weer moeten zien, hè? Kan veel met zo'n toestel. Het is natuurlijk te gek ook voor hem om bij 100.000 toeschouwers hier op het circuit van Zandvoort zijn kunsten te vertonen. Weten we van dat die jongens daar echt heel hard werken. Hoe is het op dit moment op de fabriek? Ja, ze zijn eigenlijk steeds hard aan het werk natuurlijk. Dus voor mijn aankoop weer wat nieuwe onderdelen, dus dat is altijd heel positief. Dan zien we na training en wedstrijden af en toe coureurs bij een andere auto lopen en dan te kijken. Heb jij dat ook wel eens gedaan? Doe je, of krijg je wel eens de opdracht om dat te doen? Kan ook zomaar zijn. Dus, nou ja, je kan altijd even kijken. Bijvoorbeeld
hoe ze de koppeling hebben voor de start en dat ze dat doorgeven naar het team. Maar ja, ze hebben ook wel fotografen staan om dingen te laten zien. Hadden we er één of niet? Oh, bijna. Okay. Ja, dat is al spannend hoor. We hebben er vandaag al twee geraakt, dus dat komt helemaal goed. Je zegt die koppeling die is veranderd ten opzichte van vorig jaar. Hè? Er moet minimaal 8 centimeter slag in zitten of zo. Hè? Ja, gelukkig. De start staat over het algemeen wel goed dit jaar. Daar ben ik wel blij mee. Precies, dan komen die eerste bochten en dan is het soms een beetje dringen en we weten waar dat toe kan leiden. Aan de andere kant, de ene keer is het een, de andere keer is het ander. We vergeten dan wel eens, dat is autorace, het hoort erbij. Ja, dat lijkt wel. Het maakt het niet leuk, maar het hoort er wel. Ja, helaas in Barcelona ging het fout, maar daarvoor is er ook een paar keer goed. Hey, en vanuit het kart is waar het allemaal begint. Kart is belangrijk en daar leer je ook dit soort dingen en dit soort teleurstellingen. Want het is altijd weer succes, teleurstelling, tegenvallen, meevallen. Ja, ik kan niet altijd zitten, dat is wel helemaal zo. En dan kan je er ook makkelijker van je afzetten. Dat je dan van jongs af aan zeg maar mee hebt. En karting is de bakermat. Absoluut. Nou, heb ik ooit ergens gehoord of gelezen dat jij er wellicht over nadenkt om misschien wellicht in de toekomst, om maar een paar commas en punten te leggen, erover na zitten en denken dat wellicht ooit de kans zou kunnen bestaan dat er een kartcircuit in Nederland bij komt met een internationale licentie. Of is dat nog maar een heel kleine op de oorlogsfondse hersenscheet? Dat zou heel mooi zijn, ja. Dat is wel een van mijn toekomst dromen en hopelijk dat we dat ook kunnen doen. Maar dan wel een buitenbaan? Allebei. Een binnenbaan en een buitenbaan natuurlijk, want je moet ergens weer beginnen. Als we nou kijken naar waar we naartoe onderweg zijn, los van de demo's van vandaag. De volgende wedstrijd is de grote prijs van Monaco. De baan is inmiddels bekend denk ik toch, want dan kan je ook van de week met de scooter overheen. Dat klopt, en ik heb ook een paar vangrails gemarkeerd om de 2 jaar. Dus. Nou, die je nog herinnert, daar moet ik dit jaar niet zijn. Hoe is, kun jij iets beschrijven wat een kwalificatierondje in Monaco, wat je dan net even extra's moet doen, want het gaat soms om een paar tienden, om dat eruit te peuren. Ja, je moet ten eerste in de ogen geconcentreerd zijn. Dat is denk ik ook een van de weinige circuits. En als je rondje hebt afgelegd, dan denk ik van, oh jezus, dat kunnen we niet heel vaak zo doen. En timing is belangrijk, hè? Het team is ook heel belangrijk, hè? Dat je weet op dat moment willen we op de baan. Misschien wel een beetje out of sync, dan zit het aan de hand. Verkeer tijdens de kwalificatie, is er Monaco ook al een probleem? Ja, maar over het algemeen denk ik dat we wel gewoon snel genoeg zijn om naar Q3 te gaan. Dus dan met 10 auto. Dat scheelt natuurlijk weer. Even een vraagje nog zomaar hier. Er komt nog een demootje aan straks. Willen we nog donuts? Waaruit heb je er toch nog een paar? Ik heb er zelf nog een paar. Mooi, die komen er nog aan. Ja!